Jongens, Jeroski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe Red Dead Redemption 2 aflevering hier op mijn kanaal Raspace. We gaan natuurlijk weer verder waar wij gebleven waren, want op dit moment zijn wij naar de Braidway familie aan het rennen. Want Hosea zit daar op ons te wachten. Dus we gaan vanzelf natuurlijk zien hoe dit allemaal gaat aflopen. Vind je dat leuk? Ram natuurlijk zo'n skyrim blijven op, zal ik super, super doof vinden. En bedankt natuurlijk ook allemaal voor de support. En er staan hier altijd een aantal mensen op je te wachten. Dus ik denk... dat we heel eventjes moeten zeggen wat we komen doen. Goedemorgen, jongens. Hey, fellas. I have a meeting with Mrs. Braithwaite. My associates are already here. All right, that's enough. Yep. Dankjewel, jongen. We mogen doorlopen. Dus dat komt dus eventjes mooi uit. We hebben natuurlijk al een keer haar moonshine weggegeven. Dat liep uit op één heel erg groot gevecht. En het is een beetje een vaag vrouwtje. Maar we zijn natuurlijk uit op haar geld. Kijk, ze doen de deur ook wel open. Ze hebben zelfs een butler zo te zien. Deze mensen zijn zo ontzettend rijk, joh. Dat gaat nergens over. Please come in, sir. This way, sir. Wauw. Kijk, dat behang zelfs, hè. A gentleman to see you, ma'am. So, your friend, the other liquor vendor. Hello. Hello, ma'am. Arthur, welcome. We're just playing cribbage. Arthur Morgan, Mrs. Catherine Braithwaite. Nice to see you again. Apparently. So this one, he is big and as dumb as he looks? Well, he's surely big, but his intelligence is a matter of some conjecture. Some say he is as dumb as he looks, but I think, well, he's not quite that dumb. So these are the boys going to Callagher Hall? Yes, we can take care of that for you, but... one hates to be coarse. There is the question of money. Oh, we've got money, Mr. Matthews. Paper, bonds, metal. She ain't gonna pay you in a certified check, you Yankee numbskull. Ain't childbirth just the most beautiful miracle? Well, Arthur. Seems a lady can birth monkeys, after all. Hij is natuurlijk een verhaal aan het spelen. Hij zegt helemaal niet wie we echt zijn. Maar we zijn alleen maar uit op de geld. Hop on. Yep. Is goed, jongen. I'm driving. Fine. Wij rijden altijd gewoon. Dat is veel te leuk. En dan hebben we natuurlijk ook de controle erover. Zo. Hop erin, jongen. Komt erbij. Ready? En dan gaan we. Let's get out of here. You was quiet in there. Took everything I had. That son of a horse. I'll shove that silver spoon down his throat and pull it clean out of his arse. The smug fucker. Okay. So what's she got us doing at the Gray's place? She wants us to torture tobacco fields. Said they ain't had rain in weeks round here. What? Yep. Using that back there. Okay. Moonshine? Burns faster than kerosene, that stuff. Said it'd be fitting she did. All I'm thinking is how about I try fitting my boot up your hook? No, just snotty old bitch. Jose really picked the right fella for tea at the manor, didn't he? Ah, oh, he was giving his usual flannin. One of these families got gold stashed somewhere, he reckons. I mean, I'm all for sticking it to rich folks. I hate rich folks. There really better be some bloody money at the end of all this. Jose knows what he's doing. Does he, though? The master finagler of nothing. Easy, so. So far, we've destroyed the Braithwaite still. Tried to sell the shine back to them. Now we're on this fool's errand, which I'm very much looking forward to, by the way. They were saying old man Gray's double security after that business at the saloon. You just robbed their horses, too. That was you? Jesus. Yeah, no matter what, yeah. We're just gonna drive on in there, is that it? Don't worry, I got a plan. Wagons go in and out of there all the time with supplies, equipment, payroll. Especially now they're taking on all that extra muscle. We're making a delivery. That's all. Okay. Just leave it to me. I can talk a dog off a meat wagon. Ik zal mijn mond houden. We zijn er al. We moeten nog hier naar rechts doen. Als het goed is komen we uit op de plek waar we moeten zijn. Ons doel is dus om de tabakvelden... in de hes steken en ze verbranden. Dus ik ben benieuwd hoe dit gaat. Hold up a second. You not worried about them Grays, English? Excuse me? You not worried about them Grays? In what sense? Well, they knows you. Yeah, me
Right. Yeah. You know what? Here, I'll go hiding back. If you can act naturally and stop us from getting into a fight before we're ready. I will try. Yes. Try and do an impression of a human being. I'm not going to go that far. En die familie die kent ons natuurlijk, dus we moeten eventjes dekking zoeken, want anders weten ze meteen wie wij zijn. En dat gaat natuurlijk niet goed. En die twee families die zitten ook tegen elkaar te strijden natuurlijk. Want we hebben voor deze familie al een aantal missies gedaan en paarden natuurlijk van ze gestolen. We hebben voor die andere familie al een aantal dingetjes gedaan. We hebben zelfs een moonshine weer proberen te verkopen aan hunzelf, terwijl die moonshine van hun was en wij ze hadden gestolen. Dus... ja, we moeten gewoon geld hebben. Nou, we gaan erachter komen hoe dit afloopt. What you want, boy? There was a ting at the saloon. What you talking about? Well, I'm delivering the supplies. You're not the usual driver. You want a bottle, friend? Here. We geven het aan. I'm new. I mean you no harm. I've come from Donegal, in Ireland. You don't say? Yeah. They said you'd understand. Some kind of incident at the saloon in town. I was told to bring this up here. Ask no questions, I'll tell you no lies. Sort of business. Before the officials got there, they said. Okay. Drive this way. I'll show you how to get there. Oh, thank you, friend. Hij gaat ons helpen. Sean. Heb je goed gedaan, Sean? Je doet niet veel goed, dat klopt. Maar dit heb je wel goed gedaan. Hamish. Good to meet you, Hamish. Die zitten hier gewoon, hè? Fine bit of country you've got here. I'm not as fine as Connemara, but fine nonetheless. My people come from Scotland. Oh, is that right? Then you and I are nearly brothers. Gewoon om lekker aan de praat te houden, dat vindt hij wel goed. Ik vind het wel leuk hoe die vering van dat bankje werkt. Yeah, straight down the path here. It's getting so I can barely keep track of all these deliveries coming in. Yeah, and they said they was looking for more drivers in town. I jumped at the chance. I never been a feller to kick a bit of honest work out of bed. So, you folks been having a hard time of it, have you? Yeah, Mr. Gray's got a heap of problems right now with another family around here. A bunch of covetous lowdowns trying to sabotage his livelihood. Disgusting. Oh, you made it. Oh dear, I'm sorry to hear that, Hamish. Sounds like you definitely deserve that drink. You don't know the half. Just in there. Right there. You can unload it here. In here? Oh, the horses like a swift one, do they? Excuse me? Nothing. It's grand. Hij kijkt niet naar ons. Dat is goed. We moeten nog even hier blijven zitten. Oh, we kunnen hem uitschakelen. The place you boys have got here. Reminds me of one of them big houses out in Donegal. Real fancy places they was, Hamish. Real fancy. Because if some folks got all the money, they can build quite the fanciest places imaginable, eh? Mm. Well, the... Zo, die is kapot. You can hold up in here till it gets dark. Niemand die mist? Leg hem gewoon in die schuur en dan wachten we even tot het donker is. En dan kunnen we aan de slag. How you getting on? Good. Here they got these things ready. Okay. There's plenty of guards out there. Here's how I feel we should deal with things. You head over to the dry barn. Sure. And you? I'm gonna deal with the fields themselves. We coat everything in moonshine, and then we light things up with these little fellas here. Slim. Thankfully, it ain't rained. And that old barn over there should go up like a torch. How many of these boys you think you need? They should do it. Let's head out the back. Look, once they get wind of us,
There'll be no turning back, so move quickly. Of course, yes, sir. I'm rebel stock, boy. I was barb running down manor houses. We'll burn quietly. We moeten natuurlijk oppassen, want er lopen wel nog overal wachters rond. En wat ons doel is... Is goed, jongen. Wat ons doel is om deze moezen die ik in mijn handen heb... over het hele veld te verspreiden. Zodat we het daarna kunnen aansteken en hier letterlijk meteen kunnen wegrennen. Want op het moment dat ze weten... dat wij hier zijn... dan hebben we een probleem. Uh-oh. Payroll? Okay. Drop it by the supply shed at the back of the fields. Sure. See you later. You hear that? Payroll. Ja, geld. Yeah. Let's get this job done first, okay? We'll take care of this fella. Yes, sir. Wacht heel even tot Sean hem uitschakelt. Hoppatee. Zo, dat geluid. You douse the fields. I'll meet you at the barn. Is goed, jongen, dankjewel. Alright. We gaan de moonshine hier gewoon overheen sproeien zo. Zou ik niet te veel sprayen? Maar gewoon het veld zo een beetje vol gooien, dat kan geen kwaad. Dat is juist de bedoeling. Dat veld zit vol. Dit veld nog even. Het heeft al dagen niet geregend. Dus dat is natuurlijk een pluspunt. Waardoor op het moment dat één zo'n plant de fik krijgt, dat letterlijk alle planten meteen worden aangestoken. Ik moet natuurlijk wel een beetje voorzichtig zijn, want er lopen wel overal wachters rond. Maar als we achter hem langs gaan, het andere veld in, dan zien ze me niet meer. Want op het moment dat ik in die velden loop, dan kunnen ze me niet spotten. Dus dat komt natuurlijk eigenlijk perfect uit. Dus deze gooien we ook even vol. Dat is wel handig aan die moonshine. Er zit zo enorm veel alcohol in. Dat het gewoon op het moment dat er een vuurtje bij zit. Gewoon alles in de brand steekt. Dit veld nog vol. En dan moeten we daar even oversteken. Dit is best wel een grote oversteek die ik hier moet maken. En dan komt net een wachter aan. Serieus. Ja, we moeten achter hem langs. Nou, hij kijkt deze kant op. Oké, dat gaat dus niet lukken. Wat ga jij doen? Ik moet sowieso naar de overkant komen namelijk. Alleen rechts loopt ook nog een wachter. Dus dan heb ik best wel een groot probleem. Als die zo meteen naar links kijkt. Maar ik ga het gewoon doen. Lopen er veel hoor. Oké. We zijn in een ander veld. Hier zijn wat jongere plantjes. Wat kleinere plantjes. Vol gooien. Zo. Hier nog een beetje. En die Molotov cocktails die Sean net heeft gemaakt, die gooien we er zo meteen gewoon op. En dan staat alles in de hands. Oké, ik ga heel snel hier meteen oversteken, want er loopt nu namelijk precies niemand. Dus dat komt eigenlijk perfect uit. Zo. Nog even vol gooien. Hoppatee. En dan moeten we nu weer terug naar Sean. Ik denk dat ik meteen hier weer kan oversteken. Er draait iemand hier naartoe. Hij ziet me niet. Oei, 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 oei. Iemand keek precies deze kant op toen ik overstak. Dat ging niet helemaal goed. Maar ja, we lopen nog door. Dan steek ik even dit veld deze kant over. En dan kunnen we nu gewoon vrij lopen. Want er is hier verder niemand meer. En Sean die zit natuurlijk hier in de oude stal. Want die oude stal die gaan we ook verbranden. Hij heeft zijn knife al vast hoor. Pak jij maar, Sean. Hoppatee. We give this a quick dousing as well. Wat hij dat vol? Hij gooit het ook gewoon over dat lichaam heen. Zo, daar wat. Lekker bezig. Ja, een spoortje maken. En ik kan de hands erin, jongens. Yes, ik pak eventjes de... Molotovs erbij. En dan gaan we gooien, ja jongens. Alright, daar gaan we. Ze gaan allemaal achter ons aankomen. Dit gaat leuk worden. Daar gaan we. Would you look at that? Now let's go light ourselves a fat cigar. You ain't leaving here. Dit veld in de hands. Zo. Yo, ik blijf alles in de hands steken. En dan kunnen we nu gaan vechten. Ik kom eraan, Sean.
Kijk, kijk die Barney. Die Barney komt in de hersenstaan, joh. Er komen wel heel veel gasten aan nu. Dat wisten we natuurlijk ook wel een beetje. Maar dan moeten we alsnog... Help! Oh my god, ze komen over de zijkant. Jij bent neer. Jij bent neer. Hoppatee. Ik heb nou ook niet echt een hele goede dekking hier waar we staan, Sjan. Hadden we even beter over moeten nadenken, vriend. Neer. En Sean heeft die andere, dan kunnen we weer verder. Oh, ik moet even dekking zoeken, jongen. Ik sta hier echt niet goed gewoon. Oei, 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 oei. Ik sta achter dat bordje. Laat mijn dead eye op, is ook niet erg. Zo, die vet, die raakt mijn hart, joh, die gek. Dat is normaal, jong. Je bent al vol in je voetje geraakt, namelijk. Yo, goeie, goed plan. Ik pak heel mijn satchel erbij. Dan kan ik, als ik heel snel ben, heel eventjes wat van mijn HP erbij krijgen. Zo, even deze drinken. Lekker. Lekker headshot. Er staat nog eentje achter een schuurtje. Ah, ik heb een P erbij, jongens. Je kan me raken wat je wil. Oh, moet je even kijken naar dat veld, joh. Dat gaat ook helemaal nergens meer over, hè. Yo. Rennen, jongen. Oh, links van ons. Ik volg je, rennen. Ik ben blij dat ze zoveel kogels hebben. Oh. Langs het vuur. Als dat geld er nog in zit, ga ik echt lachen, jongen. Ik snij de paarden los. Zit het er nog in? Hey, let's go. Hij heeft nog geld gepakt. Kom jongen. Sean. Maat. Oh, hij klimt er overheen. Op je paardje, go. Woo, nice ouwe, daar gaan we. Let's go, weg hier. Je moet natuurlijk goed blijven opletten, want alles staat hier nu in de hands. Oei, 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 oei. Nog meer mensen. Rem maar door, rem maar door, rem maar door, rem maar door. Hij rijdt gewoon op ver, joh, lekker. Yo! Hier is natuurlijk de uitgang, dat weten we nog. We zijn hier al vaak genoeg geweest. En we hebben al zoveel mensen gepakt. Ik weet niet of we nog meer achter ons aankomen. Maar ik denk het niet. Woe! Let's just get out of here first. Oei, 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 oei. Dat hele veld. Het is wel zielig voor die families, maar ja. Dat zijn wij. Dat is wie we zijn. Wij zijn een bende. En we gaan natuurlijk voor het geld. En ja, dat die twee families problemen met elkaar hebben, dat komt eigenlijk perfect uit voor ons. We did. Quite a night. Sure. Interesting little fight Dutch has put us into the middle of here. I hope him and Jose are right and that there's some money at the end of it. Well, what now? Head on back to camp. You coming? Ja, ik kom met je mee. Sure. We hebben hier verder niks meer te doen natuurlijk. Dus we rijden met Sean mee terug naar het kamp. Terug naar Dutch. Oh, die was mooi, jongen. Heerlijk. Maar dat houdt wel in dat we nu eigenlijk hebben gedaan wat Dutch zei dat we moesten doen. Oftewel, ik heb zo'n gevoel dat we zo snel mogelijk weer Rhodes moeten gaan verlaten. Want iedereen weet nu een beetje wie we zijn. We hebben van alle twee de families geld verdiend. Geld gekregen.
Dus ik ben benieuwd wat nu het plan gaat zijn voor ons kamp. Home sweet home. You let Hosea know how we got on. Nou, dat paard is niet van ons, dus wie hem wil, die mag hem hebben. En dan gaan we heel eventjes snel een dikje doen, zodat het weer ochtend is. En ik ga ook heel eventjes snel... Lenny gaat ook naar bed. Ik ga heel even snel, ga ik wel wat geld in het potje voor het kamp doen. We hebben natuurlijk al een tijdje niet meer gedoneerd. En ik vind wel dat we dat mogen doen. Dus ik loop heel veel snel naar het geldpotje toe. Die staat namelijk hier achterin. En dan leggen we er heel eventjes wat geld in. Sowieso de deps die we natuurlijk hebben geïnt, die kunnen we weer erin leggen. Dus dat doen we ten eerste, want we hebben natuurlijk weer geld van mensen die nog geld verschuldigd waren aan ons geïnt. Zo, dus dat ligt erbij, $40 in totaal. En dan gaan we ook nog eventjes geld geven voor iedereen om te pakken voor als het nodig is. En dan doen we, ja, we hebben echt heel erg veel op dit moment. Laten we gewoon $20 doen. Dat is echt een hoog getal gewoon. Voor in deze tijd. Maar ik vind wel dat het mag. En dan gaan we heel even snel het dukje doen. En dan in de ochtend gaan wij natuurlijk gewoon weer verder. Want het is midden in de nacht. En af en toe moet je ook eventjes kunnen slapen. Slapen tot... noon. 8 uurtjes. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Nou, Mika, wat is er aan de hand? Maken. Blessed are the peacemakers, for they shall be called... Hey, Molly, where's Dutch? Well, however it goes. I'm not sure all that line of thought serves you or me very well. That's because, Cowpoke, you are a man of profoundly limited intelligence. No doubt. Well, you and the old man and Dutch have been running around, digging us ever deeper into shit. Old Mr. Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson! Ain't you curious? I guess. Gentlemen. Dutch. You tell him, fat man. It's peace, Dutch. The O'Driscolls. I mean, I think there's a way. What on earth are you talking about? Get the words out properly, fat man. I met a couple of the O'Driscoll boys on the road in the town, and things were about to get ugly. But you know how I am in a fight, huh? Like a cornered tiger. Anyway, somehow it didn't, but we got to talking, and they suggested a parlay to end things. Like gentlemen. Gentlemen. Combe O'Driscoll. Have you lost your minds? You're always telling us, Dutch. Do what has to be done, but don't fight wars ain't worth fighting. They want a parley? It's a trap. Well, of course. It's probably a trap. But what do we got to lose finding out? Get shot. We ain't getting shot because you'll be protecting us. It's a trap. You shoot a lot of them. If it ain't a trap, that's slim chance. I don't see the point in any of this. It's sowieso a trap. It's a chance we've got to take. I killed Combs' brother a long time ago. Then he killed a woman I loved dear. As you say, it's a long time ago, Dutch. Let's go. You and me, with Arthur protecting us, no one else. Okay. This ain't the time for tigers, my friend. Okay. Ik weet niet wat Dutch opeens denkt, maar ik heb zo'n gevoel dat dit niet goed gaat aflopen. Maar dus is de baas. Fine. Mount up then, Morgan. Let's go then. Yep. Dit gaat niet goed aflopen. You know, I've been fighting Combs for so long now.
I can barely remember a time when it was different. And you're still fighting him now. Make no mistake of that. Here he goes, Doubting Thomas. Is there any plan you ain't sour on? Well, maybe you're right. Just nervous. Let's not waste any more lives needlessly. I ain't costing lives here. I'm saving them. What did you say? We had Pinkertons coming after us. Because of Blackwater. And Leviticus Cornwall and his private army. Then who knows when this local hillbilly thing will come to a head, hmm? Can we really afford to be fighting on all these fronts? And O'Driscoll. There is wisdom in that. That klopt, that klopt. So, gentlemen, but like I said, I'm nervous. Look, you ain't even going to be the one in danger. We'll get on over there, find a nice perch for you to settle into. You got that rifle, don't you? Yes, sir. Yeah. Then me and Dutch walk right in to the lion's den with you to cover us. Okay, just keep calm, unless I give you a reason not to. Oh, we'll be fine. We got you. I will do my best. Ze hebben wel goed vertrouwen in ons. With you watching over me, I would walk into hell itself. As, hey, up there, men on the ridge. O'Driscoll's from the look of them. I don't like having eyes on us. We're close. You'll be the eyes soon enough. Maybe he's right, Dutch. Maybe I have pushed too hard. Got us into situations that could have been safer. I see all those mouths we gotta feed, and I dream too big. Caring too much. That's my problem. Caring too much? There's no such thing. This is horse shit from both of you. It might be. Micah might be full of shit. Colm O'Driscoll might be full of shit. The promise of this great nation, men created equal, liberty and justice for all, that might be nonsense too, but it's worth trying for. It is worth believing in. Can't you see that, friend? I don't know. Try. All I ask is you try. All right, cowpoke. You're gonna peel off up ahead. We'll be meeting down on the plain. Find a spot just above us where you can keep an eye on things. All right. However this shakes out, let's aim to meet back at the fork in the road afterwards. We'll be there, partner. Ik ben benieuwd. Met die O'Driscolls is het niet echt mogelijk te onderhandelen. En dat is dus wel precies wat ze nu gaan doen. Maar ja, wij staan op de uitkijk. Mocht er iets fout gaan, dan moeten wij ze beschermen. Maar het zijn en blijven O'Driscolls. Oké. Even zorgen dat we onze wapens mee hebben. Ja, we hebben onze rifle. Kijk eens aan. Een aarschier. Ligt daar een lichaam op de rand. Daar gaan ze hoor. Hij heeft zijn wapens al beet, hè. Oei, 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 oei. Dutch vertrouwt het ook niet, hoor. Dus ik snap niet waarom hij dit doet. Hallo, Dutch. It's been a while. Sure. So, how's your gang doing? They still believing in you? Better world. Pure world. How's that coming along? Just fine. How's that score you stole off us? Which one? Oh, I like that. It's like I said, this is a charismatic leader.
lot of heat on us this time. Both of us. Whole heap of trouble. They offered me a price, Dutch, to bring you in. Why didn't you take it? Well, still might. I am sorry about your brother. Yeah, well, I never liked him much. I liked Annabelle. You always loved the ladies, Dutch Vanderlyn. I like that about you. What are we doing here? Go home. Is this thing over? Serieus? You ain't dead, is you? Not yet, anyway. Crawford? I don't know. Colin's got a sense. Handing him over to the law. I don't know. Strange times. They killed Seamus. Fuck the whole lot of them. With this fella Colin's right, we can draw them all back. True. He's escaping. Shoot him. Shoot him. Ze gaan schieten. Oh, Jesus! Wow. Oh, not yet. No, of course not. Not yet. But I will. Wacht. Zijn we nou echt vol voor onze Arie geschoten, of wat? We zijn gevangen genomen door die O'Driscolls. Maar we leven nog wel, zo te zien. Oei, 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 oei. Ik zei het, hè. Ik zei het, dit gaat helemaal fout. Ik had het al gezegd. Put his weapons over there. Morgan, it's good to see you. Hello, Cole. How's the wound? I hardly feel it. You will. Septic, it ain't nice. Now, tell me, fine gun like you, why are you still running around with old Dutch? Could come ride with me and make real money. It ain't about the money, Cole. No, no. It's Dutch's famous car. You killed a whole bunch of my boys. Six-point gag. I ain't got no clue what you're talking about. Oh, you lie, my friend. And I thought Dutch preached true. Let me go, Cole. And end all this crap between you two. We all got real problems now. The way I see it. They get him. They forget about me. They ain't the forgetting sort. If I were you, I'd run as soon as I had the money. Oh, I know you would. But see, we lure an angry Dutch in to rescue you. Grab all of you and hand you in. Then disappear. So you only met with him to grab me? Of course. He's gonna be so mad. He's gonna come raging over here. And a whole lot of you. And the law will be waiting for him. Arthur. Arthur, I missed you. Ze gaan dus Dutch in de val lokken, zodat de law, oftewel de politie, hem kan oppakken, wat natuurlijk, ja, hun doel is, want ze willen Dutch hebben. Oh, serieus?
Okay, we kunnen heen en weer gaan swingen. Natuurlijk wel een beetje doen op een manier hoe bewegen. Oké, we hebben hem. Ga je wel vol op je rug vallen, ja. Wat gaat die Arthur doen? Oh, hij gaat die kogel eruit halen. Nee. Oh ja, dan doe je er wat kruid in. Wat gunpowder. En dan steek je dat gunpowder in de hands. En dan... Ja, dit doet enorm veel pijn, ouwe. Ik weet het natuurlijk niet hoeveel pijn het doet, maar... dan dicht het namelijk de wond door die gunpowder. We hebben alleen throwing knives, dat is letterlijk alles. Ik wil graag zorgen dat ik mijn wapens krijg, alleen we moeten heel veel kijken hoe we die throwing knives kunnen gooien. Schakel ze wel even uit hoor, nu ik hier toch ben, want zij zijn degene die me, alsjeblieft, gevangen hebben genomen, dus nu kunnen ze hem krijgen ook. We laten niemand leven. Er staat er nog eentje hier hoor, dus pas op. Zo. Oké, die zijn allemaal uitgeschakeld. Zorg ik even dat ik mijn wapens terugkrijg. Ik weet niet of die hier liggen nog. Maar we kunnen natuurlijk altijd even checken. En dan moeten wij hier zo snel mogelijk weg gewoon. Er staat zelf nog een kist. Ja, nee jongens. Laat die kist maar staan. Ik wil die revolver hebben. Zo. Wapens terug. Alles wat we hadden. Nu is het wel een probleem dat we letterlijk op ons paard moeten zonder gezien te worden. En dan gaan we hier weg. Oké, gaan we met die banaan. Oh, ze zijn er nog wel, do. Er lopen er nog best wel veel rond. Het is heel lastig zien. Maar dat komt natuurlijk omdat we echt bijna dood zijn gewoon. Maar daar loopt er een. Je ziet hem met dat lantaarntje daar in de verte. Oké, ren ik snel door. Zijn we er langs namelijk. Maar we moeten echt zo snel mogelijk hier weg. Dat hij nog leeft zo. Hij is wel een pikkel hoor. Je kan zeggen wat je wil. Kom op paardje. Je weet waar het is. Ook al vallen we flauw. Ook al gebeurt er wat. Dat, ja, we vallen flauw. Was ook wel te verwachten. Het paard. Astro die weet. Als het goed is waar we naartoe moeten. Oh. Wauw. Dat zie je wel. Het paard loopt gewoon door. Die weet het wel hoor.
Arthur. Arthur? Arthur. I told you it was a setup, Dutch. My boy. My dear boy, what? They got me. I got away. Yeah, you did. Miss Grimshaw, I need help. Reverend Swanson. He's gonna set the law on us. Oh, of course he was. I'm sorry, Arthur. It is a bit late for apologies. Swanson! Mr. Morgan, you're safe now. Oh, let's get him to bed. You are safe now, Arthur. Okay. I got you. You're safe now. That's pretty, it does. That's real pretty. Miss Grimshaw, will you sit with him a while? Of course. You'll be okay, Mr. Morgan. You're home. Ook al is hij al bijna dood, moet hij toch nog even zeggen dat hij wist dat het een trap was. Dat vind ik wel, eerlijk is eerlijk, super baas, ouwe. Oei, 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 oei. Een paar weken later. I thought I'd be burying you, Mr. Morgan. Well, not quite yet, Reverend. Good. How you feeling? About the same as you. I'm sorry to hear that. Well, take care of yourself. You too. Back in action, hoor. Back in action, we go. Wauw. We hebben een paar weken op bed gelegen. Een paar weken niks gedaan. Maar ze moeten ons wel eventjes snel scheren en wassen en alles erop en eraan. Want we hebben echt letterlijk een berenbaard gekregen. Dat is niet meer normaal. Dus ik ga me wel eventjes scheren. Want ja, dat is echt wel nodig. Ja, zo de knetter, hé. Ja, laten we even kijken. Zijn snorretje naar de vier doen. Zijn kin kunnen we misschien wel zo lang laten. Ik vind het eigenlijk wel dope namelijk. Want dat is wel een beetje erg lang, hè. Nee, wacht. Deze halen we weg. En dan halen we van zijn kin. Want hij een beetje een mooi sikje heb. En zijn snorretje die mag... nog een beetje. Kijk, dit ziet er wel mooi uit, hè. Vind je niet? Gewoon even ietsje anders dan wat we hadden. En ons haar moeten we natuurlijk ook even bijknippen. Dus dat heb ik meteen gedaan. En dan kunnen we weer terug de actie in. We leven gewoon nog. Wat een gekkenhuis was dit, joh. Voor onze volgende missie, zoals je kan zien, moeten we heel even naar Bill toe. Naar Bill, Mika en Sean. Want die meeten hier allemaal voor een job. Dus we gaan weer heel even terug naar Rhodes rijden. Ons paard Astro heeft het heel erg goed gedaan. Want die heeft ons gewoon thuis gebracht. Dus dat is wel echt top. En dat is ook precies wat je van een paard wil. Goedemorgen, jongen. Want als je een keertje niet mogelijk bent om naar huis te komen, dan heb je je paardje altijd nog. En het kan zijn in het geval dat je bijna doodgaat. Maar dat kan natuurlijk ook zijn in het geval dat je heel dronken bent. Want dan kom je ook niet meer thuis namelijk. Maar ja, ze dronken zijn we gelukkig nog nooit geworden. Arthur die is niet zo'n drinker. Maar, mocht het een keer nodig zijn, dan hebben we wel ons paardje die de weg naar huis weet. Het was er vroeger dan wel handig in die tijd. Want als je nu in je auto gaat zitten als je dronken bent, ja, dan moet je sowieso niet doen. Maar dan kom je ook niet thuis. Dus, ja. Had je maar een paard, hè, dan kwam je wel thuis. Ik rij heel veel terug naar Rhodes. En dan gaan we gewoon meteen weer terug de actie in. Ik ben benieuwd wat ze nou weer van plan zijn. Want ja, we hebben natuurlijk wel heel erg veel hier gedaan. En we hebben eigenlijk al spullen gestolen. En missies gedaan voor allebei de families. Maar ik ben benieuwd wanneer Dutch bepaalt dat we hier weggaan. Want als ze eenmaal weten dat wij achter alles zitten, dan zijn we natuurlijk best wel heel erg hard te Sjaak. Dus vandaar.
Goedemorgen, jongens. Been waiting for you, Arthur. Well, I'm sorry to have kept you. Come on, let's get going. Yes, sir. We're meeting a couple of the Greys over at the saloon. They spoke to Bill about a job needing security. After the farce of stealing the horses for them, why are we doing this? Because we need to stay in with them, and they're paying. So what kind of security they want? We're about to find out. Now come on. This seem legit to you, Bill? Sure. Dutch said we was to keep on dealing with them until we find this gold. Can we trust them? Can we trust anyone? Yeah. Let's just see what they say. They said there was some big misunderstanding about them horses. And what if they're bored in their fields? They don't know we had anything to do with that. Oh, that's so? Yeah. They think it was the Braithwaites. Listen, I know these Grey boys a bit now. This is on the level. We're stuck in the middle of some ancient feud, but instead of playing both sides, we're being used by both of them. They were saying the Catherine Braithwaite. Hey, hold up. This don't feel right. Now it don't feel right? I could have told you. So, what the? Wat gebeurt hier, jongen? Bro, we zijn pas net terug. Even normaal hoor nu. Oei, yo, gek. Oei, ik neem heel veel snel iets in. Zodat ik mijn HP er weer terug bij krijg. Want ik ben ook echt knijtjes hard geraakt namelijk. Oké, zo, we kunnen weer verder. Achter ons, pas op. We gaan de gunstore in. Yo, ik kom eraan hoor, maar even teken die teken Sisi, bro. Au, Jesus. Yo, help even dan, ik probeer de deur open te krijgen, vriend. Oké, is open, let's go. We gaan gewoon door de voorkant. Zo ben ik namelijk. You're getting sloppy, Morgan. Ja, ik ben een paar weken weg geweest. Even mijn wapen reloaden hoor. Dat denk ik ook, ja, dat ze ons door hebben. We moeten hier sowieso snel weg, hoor. Hij is echt weg. Looks like most of them. Not all of them. Pussies. And what about Bill? Where the hell's he? We'll find him later. Come on. Sheriff Gray! You need to get a hold on this town. It's going to hell. Dit, wacht, dit is, Sean is gewoon dwars op zijn kop geschoten, hè, jongens. Always will be.
only grays I see left around here is you. You want us to come out? We'll come out. Oh, Bill. Oh, Bill. Now, both of you. Bill. You know we can't do that. You put the gun down, Sheriff. I'll blow his brains out. You want to join your little friend there, do you? Either way, you're a dead man. Morgan? Wat? Holy net, ik ga hem mis ook, joh. Lekker, jongen. Shit. Dat is niet echt een heel vrij gezicht, nee. He was a good kid. Well, how the hell was I to know? Let me see. They set us up once before. They didn't like us. We destroyed their farm. Should I go on? Go easy on him, Morgan. He was out trying to find a lead. Same as you. Same as Hosea. All you do is complain when things don't work out. Except when it's your goddamn fault. You don't know what you're talking about. You don't give a damn about nobody but yourself. Oh, you act so high and mighty. But you're no better than the rest of us. I've ridden with you boys close on what? 6 months now? And all you ever done was complain. You can fight, but you can't think. You can't do either. Okay, cowpoke. Bill, take the boy's body. Bury him proper someplace, quiet. Micah, best you and I don't speak for a moment. I'm just so frightened by you. Get out of my sight, pair of fools. Ja, die Mika, die Mika, ik weet niet wat ik van hem moet denken, maar het is een beetje een irritant typetje gewoon. Maar ja, Sean die is helaas uitgeschakeld. Hij wordt natuurlijk wel netjes begraven. Hij was like an annoying little brother to me. What fun we had riding together. What a goddamn mess we are making of things. Dat ben ik wel met je eens, Arthur. We kunnen hoe dan ook niet meer terugkomen naar Rhodes. Want dat ging gewoon letterlijk helemaal verkeerd. En hij is letterlijk ook in lockdown. En de Law zit nu ook achter ons aan in dit gebied. Want we hebben de hele stad overhoop geschoten namelijk. Wat ik dus al heel de tijd zei. Is we hebben al zoveel voor die twee families gedaan. En ik wilde eigenlijk al weg hier. Alleen ja, ze gingen weer de stad in om nog iets voor de familie te doen. Maar ze zijn er gewoon achter gekomen dat wij achter de branden zaten. Achter de paarden zaten. Achter de moonshine zaten. Letterlijk alles achter zaten. Dus ze kwamen vol, maar ook echt vol achter ons aan. En het was gewoon weer een valstrik. Oftewel, we zijn nu twee keer in de val gelokt. Dutch die staat nu weer op ons te wachten. Dus in de volgende aflevering gaan we naar Dutch toe. En dan gaan we eens even kijken hoe dit allemaal afloopt. Maar dit was echt letterlijk gekhuis, joh. Wow. Yo. Ik hoop wel dat jullie hebben genoten. Als je hebt genoten, dan natuurlijk subscribe op, like nog. Bedankt allemaal voor het kijken. Bedankt allemaal voor de support. En hopelijk ook weer. Tot de volgende keer. Bye bye mensen.